Wat weer wordt een prachtige winterdag. De zinnen er vol op bij. Rustig waar en dan viel het wat warmer onzelfs. En dan heb je weer een prachtige ondergang van de zinnen. En dan komt de joen en de nacht en de maandtijd. Ja, dan hebben we toch al lichte frost. Min 3, min 4 graden. Op de eiland min 1, min 2. Ik lichte frost, oerel dus winterwaar. En kon ze op wat gledens, kon ze op dampwaar. En autoruiten scrabben. Joen, vannacht en meneer. En dan morgen dag. Nou, de zinnen is er wel bij, maar er komt staan gewoon al meer bewolking. En de temperaturen zijn 3 of 4 graden boven nul. En verder is een zuid-zuidwestenwind, die helpt ik wat on. Wat matig en vrij krachtig. En daar toch zal het wetterkoud onvielen. En dan het fruitsjoch. Waasje en tonsje, het is in één keer weer mild waar, maar zijn 6 of zo'n graden. Het waait stevig en krachtige wind en die komt dan uit zuidwest tot west. Ja, en dan het regenwetter en dat kan wel flink wat millimeters op smieten. Op vrijdag wordt het weer oors, vrijdag de zinnen erbij, de winterse buien komen weer om en weer te sneeuwen. En in de nacht van vrijdag op sneeuw weer een temperatuur om en bij de 0 graden heen. En het weekend, nou ik denk sneeuwbuien. En dan kan het nog wel eens even wat kouder worden, wat meer winter, zeg maar. Maar ja, of dat ik terugzet, we moeten morgen maar weer even in het waarsje.